Welkom bij Scheltema, de prachtige boekhandel aan het Rokin te Amsterdam. Ik ben Simon Mulder, artistiek leider van collectief Het Feest der Poëzie. En deze Poëzieweek brengen wij u in samenwerking met Scheltema een aantal poëzievideo's. Dit keer Mieke van Zonneveld. Zij publiceerde al in ons handgemaakt poëzieperiodiek Avantgarde. En onlangs kwam haar debuutbundel Leger uit bij De Bezige Bij. Op de cd Project Diepenbroek bracht de chansonnier Bas Maree een prachtige renditie van een van haar gedichten. Acute promyelocyte leukemie. Nog nooit zo stug geworteld in de grond als toen ik dreigde los te schieten. Mijn dromen teruggebracht tot een verlangen naar remissie. Hangend aan prognoses zonk ik weg in zwarte gaten en verwachtte hemelkoren. Ik repeteerde een herrijzenis en leerde twijfel in de kiem te smoren. Ik dank mijn leven aan een reeks toevalligheden. Wat als ik die avond was gaan slapen? Wat als ik mijn hoofd die nacht te hard had neergelegd? Wat als atrapillen nog niet waren ontdekt? Ik dacht, de hel is fel oranje als de vloeistof in dit zakje. Het brandt onbedaarlijk in mijn aderen. Maar tranen moeten teruggedrongen, want er komen mensen om een onverschrokken meisje te bewonderen. Hoe gaat het? Het gaat goed. Ik ben nog steeds niet doodgebloed. Ik dacht, dit bange vallen wordt maar beter niet alleen beleefd. Eén vingerknip en weg ben ik, zolang als toeval het beschikt. Dit zinneloze tuimelen wordt beter niet beleefd. Al is het maar een parabool, al daal ik nooit te diep. Het gat is zwart en ik zo bang, zo godvergeten ziek. Dagboek van een lentemeisje. Er was in mijn ogen de glinstering van een die verlangend uit wandelen ging. Het zonlicht wenkte hoog en ver. Ik wilde nooit meer bij hem weg. Er waren ook vogels en ergens een vos. Ik kon bij mijn leven niet meer van hem los. De vogels waren opgestegen. Ik kwam hem in hun hoogvlucht tegen. De vos was in een struik gekropen. Ik ben er rondomheen gelopen. De wind deed als devote zang door heel de wereld ommegang. Alle dingen zijn zo vol verwachting en mijn handen nog verlangens leeg, zo open vergeefs. Hij had ook hele blauwe ogen die mij aanblikten van boven en zijn aanraking was zacht. Toen wilde ik verdwijnen in de opbloeiende lentepracht. Een gedicht uit de debuutbundel van Mieke van Zonneveld, genaamd Leger, en het gedicht heet Babel. Op een goddelijke kaart stonden klaar te lezen de paden, de obstakels en de tijd van aankomst. Maar op een dinsdagmiddag sloeg ik links. In plaats van rechts, de kaart kon anders uitgelegd. Van Ede via Babel naar Jeruzalem, aldus het plan, de route was er een van gloeiend zand. Stemmen in mijn rug riepen mij terug. Mijn huid was rood als klaprozen, mijn voeten waren vlug. Misschien dat hij daar toen al stond, witlichtend aan de horizon, werend meewarig, een fata morgana. Misschien dat hij daar toen al stond. Misschien dat hij mij toen al om zijn zinnelijke